Welkom bij Smart Maker Home. Mijn naam is Peter. Leuk dat je kijkt. In deze eerste aflevering gaat het over het slimme huis. Of anders gezegd, wat maakt een huis nou precies slim? Maar voordat we gaan beginnen, heb ik alvast 2 voorbeelden voor je. Als je 's ochtends uit je bed komt en alles is nog gewoon donker, wat doe je dan? Dan zeg je gewoon, Alexa, start the show. Okidoki. Oh. All done and enjoy. Dat is lekker. Maar de keuken is ook nog donker. Hoe fijn is het dan toch als je naar binnen loopt? En het licht gaat gewoon aan. Het kan allemaal. Iemand belt aan de deur. Nou, je kent hem wel, hè? Maar ja, jij zit even binnen en je hebt geen telefoon bij de hand. Wat gebeurt er dan? Die camera is toch gewoon slim? 1 persoon staat voor de deur. Het is een man. Hij draagt een blauw t-shirt en een lichte broek. Hij houdt geen pakket vast en draagt geen uniform of bedrijfsbadge. In deze aflevering, wat is een slim huis? Wat maakt een huis nou slim? Nou, ik heb een video gevonden, die is gemaakt door Tweakers. Tweakers is een platform, of een website, hoe je het noemen wil. Waar een hele grote community van mensen die sleutelen, hobbyisten, dingen uit willen vinden, dingen willen verbeteren, allemaal bij elkaar komen. Ik heb die video gebruikt in deze aflevering om in delen te laten zien van, goh, wat doe je nou met een slim huis? Wat pak je dat nou aan? Wat heb je daar nou voor nodig? Dus ik ga stukjes van deze video gebruiken. Nou, de video staat op de website van Smart Maker Home. En als je naar beneden scrolt op de pagina van deze aflevering, wat is een slim huis? Dan kom je deze tegen. Hiervan kan je me zien. Laat ik eerst wat vertellen over Tweakers. Wat is nou Tweakers? Tweakers wordt door 5 miljoen users per maand bezocht. Dat is heel veel. Gemeten over de laatste 6 maanden. Ik weet niet wanneer het artikel geschreven is, maar ik ga ervan uit dat het recent is. Ze hebben 80 miljoen pageviews per maand. En daarmee is het de grootste elektronica- en technologie website. Dat is dus indrukwekkend. Vandaar dit mooie filmpje. Ik zou zeggen, kijk hem op YouTube zelf. Alle credits gaan naar Tweakers, niet naar mij, want ik kan niet zulke hele mooie video's maken zoals zij dat kunnen. Dus geniet ervan. En ik neem jullie mee in deze video die ik in stukjes ga knippen. En waar we gaan kijken van wat is nou een slim huis? Nou, hij zal het alvast een stukje vertellen. Een smart home is net als een mens. Om het te laten werken heeft het een goed stel hersens nodig. Maar er zijn heel veel breinen om uit te kiezen. En in deze video vertel ik je waar je uit kan kiezen en wat de slimste keuze is. Hij begint gelijk met de essentie van een slim huis. En dat is een centraal systeem waar alles met elkaar verbonden is. Er is wel een waarschuwing vooraf. Voor de gevoelige kijkers. Als jij net een paar slimme lampen hebt gekocht en daar ze met een app bedient. Wat natuurlijk heel cool is. Dat vindt hij nog niet cool. Dus je bent vast gewaarschuwd. Nou, een echt slim huis doet dingen automatisch. De lampen gaan aan als je een ruimte binnenkomt. De zonwering gaat naar beneden als het die dag heel zonnig wordt. En de vaatwasser gaat draaien als de zonnepanelen veel opleveren. Dat is in mijn ogen smart. Je lampen aan kunnen zetten met je telefoon is niet per se smart. Dan heb je gewoon de lichtknop vervangen voor een app. Het brein, zoals hij dat noemt, dat is dus de logica. Hoe alles aan elkaar gesleuteld zit via automatiseringen. Nou, dan komt de grote vraag.
wil je dat in de cloud? Laten we horen wat hij te vertellen heeft. Al die slimme regels moeten ergens opgeslagen en uitgevoerd worden. En dat is wat ik bedoel met dat brein. Iets dat in verbinding staat met al je smart home hardware. Dat alle sensors uit kan lezen, alles kan bedienen en waarbinnen jij zelf regels of automatiseringen kan bouwen. En de eerste keuze die je daarbij moet maken is of je afhankelijk wil zijn van de cloud. Bij een cloudbrein staat alle smart home hardware in verbinding met een server ergens extern. En daar leeft alle logica. Zo, nou, voordat hij verder gaat of de cloud nou wel goed is of niet goed is, wil ik toch nog eventjes een ander onderwerp aansnijden. En dat gaat om hoeveel spullen hebben we nou eigenlijk in Nederland al verzameld met elkaar. Op de website heb ik een aantal links geplaatst naar een onderzoek van Multiscope. Multiscope heeft in 2024 vastgesteld dat we voor 6,3 miljard spullen hebben gekocht in Nederland aan slimme apparaten. Ze hebben ook gekeken hoeveel huishoudens hebben nou minimaal 1 apparaat. Dat is 61%. Dat is best veel. Zijn dat nou allemaal slimme huizen? Volgens mij heb ik net gehoord dat als je maar een paar apparaatjes hebt, bijvoorbeeld een paar slimme lampen, en je bedient dat met een app, dan durven we dat toch nog geen slim huis te noemen. Maar wat is het dan wel? Het brein, waar alles met elkaar verbonden is. Eén systeem, alle apparaten zijn erop aangesloten en die kunnen allemaal met elkaar communiceren. En taken worden allemaal door middel van automatisering uitgevoerd. Dat is een slim huis. Nou, kan dat ook in de cloud? Ja, dat kan in de cloud, zullen we zien. Dat heeft alleen wel beperkingen. En die beperkingen worden steeds meer naarmate je uit gaat breiden en naarmate je meer verschillende apparaten met elkaar wil gaan verbinden. Dat is waar we in de komende minuten naar gaan kijken. Maar daar is natuurlijk wel een oplossing. En die oplossing, die verklap ik nog niet, die staat aan het einde. Dus blijf kijken. En daar leeft alle logica. Dat heeft als voordeel dat je ook buitenshuis heel makkelijk dingen kan bedienen. En het Google Home platform is hier een goed voorbeeld van. Stel, je hebt Philips Hue lampen. Die zijn verbonden met je Hue Bridge. En die bridge is weer verbonden met de cloud van Philips Hue. En die Hue Cloud praat dan weer met de Google Home Cloud. En zo kun je vanuit de Google Home app je lampen bedienen. Ook kan je in die app allerlei automatiseringen bouwen. Super simpel en het kost je niks extra's. Ja, het is gratis tot het einde van dit jaar. En dan moet je voor je Nest Cam en je Nest Doorbel heb je inmiddels Google Home Premium. En dat is gewoon een betaalde dienst. Dus eigenlijk komt het erop neer dat je hebt eerst je privacy ingeleverd en nu ga je er ook nog voor betalen. Nou, dat is natuurlijk een hele negatieve kijk erop. Maar goed, aan de andere kant, ze willen ook geld verdienen en dat kunnen ze heel goed. Dus voor een tientje per maand of 18 euro per maand krijg je allerlei zaken van ze waar je voor moet gaan betalen. Ja, zijn ze de enige? Amazon heeft ook een betaalde dienst op de markt gebracht. Dat is Alexa Plus. Kost $20 per maand in Amerika. Maar de prijsverschillen in de wereld zijn groot. Heb je een Prime abonnement, dan krijg je het er gratis bij. Maar nogmaals, gratis bestaat niet. Want ook voor het Prime abonnement moet je betalen. Daar krijg je dan weliswaar weer andere dingen voor terug. Maar goed, alles is dus eigenlijk betaald. Daar komt het op neer. Want de cloud moet nou eenmaal gewoon betaald worden. De nadelen die voel je waarschijnlijk wel aankomen, want wat als je internet er thuis uit ligt? Dan werkt je automatisering niet meer. En wat als een van de schakels in de cloud een storing heeft? Hetzelfde probleem. Of erger nog, wat als Google besluit dat ze Google Home geen interessant product meer vinden en ermee stoppen? Dan heb je echt een probleem. En dan ook nog het cloudbedrijf, in dit voorbeeld Google, kan dus alles zien wat er in jouw huis gebeurt. Moet je ook maar fijn vinden. Zo, dat is duidelijke taal. Ik heb het toch voor de zekerheid nog even bij ChatGPT gecheckt. Wat heb ik nou gedaan? Ik begin eenvoudig. Ik zeg, nou, het licht moet automatisch aan en uit gaan in de gang. Als ik binnenkom aan en als ik wegga, dan moet ik weer uit. Wat heb ik er allemaal voor nodig? Nou, ik krijg een heleboel antwoorden. Allemaal heel erg goed, maar dat is niet mijn plan. Mijn plan is, ik ga meer willen. Kan ik ook een combinatie maken van allerlei zaken en merken en door elkaar halen? Lukt ook nog. Kan ik dan een dashboard erbij krijgen? Want dat heb ik wel nodig. Ja, dat lukt ook nog. En dan komt hij. Dan zeg ik ja. En nu ben ik helemaal enthousiast geworden. Want ik wil nog een irrigatiecontroller voor mijn wateraansluiting in mijn tuin. Voor mijn tuin te kunnen besproeien. Thermostaat op de verwarming en de zonnepanelen met de thuisbatterij. Hoe doe ik dat dan?
Ja, zeg, ja, je begon met, hè. Dan zegt hij, ja, oké, nou ja, maar zo beginnen we allemaal en dan willen we meer en dan moet het allemaal beter. Dus ik ben niet heel apart, zeg maar, hè. Oké, nou, dan komen we nu tot de conclusie. Wil je echt alles slim in elkaar verbinden, dan moet je vroeg of laat toch op Home Assistant wat gaan doen. Oké. Duidelijk. Dus als ik begin, dan lukt het allemaal nog wel. Maar als ik meer wil, dan moet ik uiteindelijk toch gewoon naar Home Assistant toe. Dat zegt ChatGPT. Wat zegt Google Gemini? Ik heb precies dezelfde vragen gesteld. We gaan hetzelfde proces door. En wat is de conclusie van Google? De centrale hub als integrator. Wat is dat dan? Het centrale platform Home Assistant of Homey. I rest my case. Dit is Google Gemini van Google Home. Het smart home platform die zegt, als je groter wil en beter wil en mooier wil, moet je gewoon naar Home Assistant of naar Homey. Interessant, we gaan gewoon verder met de film. Neem nou bijvoorbeeld die Philips Hue Hub. Dat is een beetje de gateway drug van smart home. Je begint met een lamp en een hubje en je voegt steeds meer lampen toe. Dan kom je erachter, omdat het met Zigbee werkt, dat je ook lampen en sensors van sommige andere merken eraan kan koppelen. Super handig. En je kunt dingen automatiseren. Maar dan loop je tegen de muur op. Het werkt niet samen met Z-Wave of wifi-apparatuur. En het kan niet babbelen met apparaten die eigenlijk niks met verlichting te maken hebben. En dat geldt ook voor de hubs van IKEA of Aqara of een Vibaro Home Center. Het is vooral leuk als je alleen maar in dat ecosysteem shopt, maar het is niet heel future-proof. Ik kan me voorstellen, na wat je nu gehoord hebt, dat je misschien denkt, oei, heb ik nou de verkeerde spullen gekocht? Want ja, die van mij werken eigenlijk allemaal via de cloud. Nee, die kan je allemaal hergebruiken met een systeem zoals Home Assistant. Maar het blijft wel cloud, dus het is vaak niet lokaal te besturen. Het hangt een beetje van het product af. Wat zijn nou de voor- en de nadelen van de cloud? Even samengevat. 1. Het is makkelijk. Ja, ze hebben het je makkelijk gemaakt. Je hoeft zelf niks uit te vinden. Het spreekt allemaal redelijk voor zich. Je moet een aantal dingen koppelen, maar het is goed te doen. Tweede punt. Dat is wel heel erg belangrijk. Het product is niet echt van jou. Dat is misschien schrikken, maar het is wel zo. Je hebt ervoor betaald, maar je gaat niet over de software die erin zit. Dus als men daar wijzigingen in aan wil brengen, dan doen ze dat gewoon. En dat kan zelfs zo erg zijn dat je het niet meer doet. Als ze het product uit willen verseren, dan is dat zo. En dan kan je het eigenlijk weggooien. De cloud is traag. Waarom? Het is al eerder uitgelegd. Het gaat van de ene cloud naar de andere cloud en dan weer terug. Dat kost allemaal tijd. Dus als je bijvoorbeeld je licht uit wil zetten en je drukt op een knopje, ja, dan kan dat best wel even duren. Dat is nou eenmaal een nadeel van de cloud. En het is beperkt in zijn automatiseringsmogelijkheden. Wat bedoel ik daar nou mee? Een cloud systeem zoals Google Home, die plugt als het ware in de functionaliteit van het apparaat van een andere fabrikant. Betekent niet per definitie dat al die functies van die fabrikant ook in Google Home terechtkomen. En bovendien is Google Home zelf ook heel beperkt in automatiseringen. Dus dat is ook een nadeel. En waar je uiteindelijk op vast gaat lopen, is als je steeds meer apparaten van verschillende merken en verschillende soorten protocollen waar ze mee werken, als je die wil gaan laten samenwerken, dat is echt een probleem. Dus eigenlijk is de conclusie, op termijn, als je verder gaat en je wil meer producten en je stelt meer eisen aan automatiseringen, gaat het je niet meer lukken in de cloud. Vergeet nog misschien een ander belangrijk voordeel, is het gratis. Nou, volgens mij heb ik het al gezegd. Ja, het is nu nog gratis, maar je ziet aan alle kanten dat ze er betaalde diensten van gaan maken, dus ook dat is eindig. Wordt het daar slechter van? Nee, ze passen een heleboel dingen nu toe met AI. Dus allerlei tekortkomingen zoals automatisering, die ik net genoemd heb, die lossen ze gewoon op met AI. Dus je hoeft het niet meer zelf te doen. Je zegt dadelijk, ik wil het zo hebben en dan wordt het voor je gedaan. Maar pas op, het zijn wel jouw spullen, het is wel jouw huis en je hebt er geen enkele controle over. En dat is denk ik de boodschap. Dus, Home Assistant. En dat is een van de 3 platforms die ik je kan aanraden. Home Assistant is het Zwitsers zakmes onder de smart home platforms. Het is open source. Je kan het op heel veel verschillende hardware draaien en het stikt van de integraties voor allerlei producten en diensten. Het werkt volledig lokaal, ze hechten heel veel belang aan privacy en als je niet zelf wil hobbyen, kun je ook gewoon hardware kopen waar het op voor geïnstalleerd staat. Oh ja, en de community eromheen is echt gigantisch. Op basis van individuele contributors
is dit het grootste open source project ter wereld. Het enige minpunt dat ik kan bedenken is dat de instapdrempel best wel hoog ligt, al is de gebruikersvriendelijkheid de laatste jaren al enorm vooruit gegaan. Voor een tweaker prima te doen, maar het is nog niet echt mainstream. En dat kan Smart Maker Home dus voor jou doen. Desnoods binnen een dag. En het meeste kan op afstand. Ik hoef er niet eens voor langs te komen. Dus kijk even op de website. En vergeet vooral niet naar de volgende aflevering te kijken. Want die gaat namelijk over... wat zijn nou de voor- en nadelen van zo'n Home Assistant installatie en wat kost dat nou? Dus, tot de volgende. Dat was hem. Een introductie tot het Smart Home brein. Even samenvattend. Wat mij betreft zijn er echt 2 goede opties. De Homey Pro, voor als je het zo makkelijk mogelijk wil hebben. Of Home Assistant als je meer wilt tweaken. Alexa, stop de show. Okidoki. Cool hè? Wat zeg je dan? Done. See you later.